De volgende artiest zijn klaar. Ik zeg klaar met een duik in de voorstaan. De volgende artiesten die voor optreden, die komen uit de buurt van Venray. En dat is een carnavalsduo dat bestaat uit David Jansen en Koen Rassens. En ze hebben meerdere keren de LVK-finale gestaan. Dus ik zou zeggen, ik geef ze een groot applaus. Goed zat! Dus wat dat betreft, kun je gewoon beginnen met de vasteland. Zit hier ook klaar? Ja? Ja, dat is ook, zit er ook halve jaren in de zaal? Zit hier ook halve jaren in de zaal? Ja. Dan zien we die nu, die zien we van gewoon Vries. Die halve jaren zit hier, dat is er nog een. Kun je, ga op de cross, tot op het eind, de schade staan beginnen. Wat deuren aan is op het dorp, 3 uur verzinnen. Er is geen twijfel over het